Oké, plaatjes plaatsen. Dan zijn we al eigenlijk met ons eerste plaatje hebben we er al in staan. Ons logo. We hebben hier een NAF-balk aangemaakt, die reset div, zodat dat dus weer naar de volgende regel springt. En dit is natuurlijk nog geen echte navigatie. Maar daar komen we nog op terug. Ik denk dat het nu wel een mooi moment is om verder te gaan met. Dus we hebben onze header al een beetje ingevuld en onze footer al wat neergezet. Nu is het zo dat ik eigenlijk gewoon wil beginnen met die vlakken aan te maken waar de inhoud in staat. Dus de content. Dus de echte deze vlakken dus. Nou, omdat we met kolommen hebben gewerkt. Is het eigenlijk best wel makkelijk om elke keer die maten te meten, want het zijn gewoon x aantal kolommen. Dus als je kijkt hier, dit is 550 pixels breed. Nou, als ik dat eraan hou en ik gebruik hier, wat is de volgende maat, 390, dan weet ik gewoon dat er nog precies 10 pixels over is als witruimte. Daar hoef ik verder niet over na te denken. Dus ik ga hier eerst deze aanmaken. Ik noem dit Big Text. Dat lijkt me wel een goede naam. Dus ik ga naar een style sheet toe. Ga ik weer een nieuwe, dit is het content gedeelte, daar ga ik het dus inzetten. En ik zet er nog een extra comment bij van oké, big, of nou, eerste grote tekst. Dan sluit ik weer af en ik noem het hashtag big text. Je ziet dus ook als het gewoon twee woorden zijn in zo'n variabelennaam, is dat je dus met een hoofdletter werkt. Zo kun je dus ook heel makkelijk gewoon zien dat het twee woorden zijn in plaats van als je alles met kleine letters typt. Daar hebben ze een naam voor, dat is Camel Case. Niet te verwarren met Camel Toe. Het is dus die Camel Case, dus elke keer als je een nieuw woord typt, dat je dus ja, een nieuwe hoofdletter erbij zet. Dus als het dit Big Text nieuwe was, dan was het dus zo. En je begint dus altijd met kleine letters en dan het eerstvolgende woord begint met een hoofdletter, zodat je makkelijker het kunt lezen dat er meerdere woorden in staan. Nou, big text. Even kijken, wat hebben we nog meer? We hebben dus die showreel, dus ik ga die ook meteen aanmaken. Ik ga nou gewoon eerst wat ID's aanmaken. Dus even kijken, showreel. Gekruld haakje openen. Oh, ik zie al meteen wat ik verkeerd heb gedaan. Ik heb je comment, dus ik moet eerst even comment typen. Showreel. Real. Even kijken, wat hebben we nog meer? Ik noem dit gewoon twee columns tekst. Ja. Twee columns tekst. En dan ga ik weer een hashtag. Twee columns tekst. Soms denk je van ja, het zijn wel lange ja, variabele namen voor, of labels voor iets. Maar je kunt beter maar gewoon een lange, duidelijke variabele naam hebben dan ja, gewoon var 1, var 2 of bla 1, bla 2. Weet je wel, dat zijn wel lekker kort, maar je weet bij God niet wat wat is. Wat is de volgende? Even kijken. Dan gaan we dus weer een class gebruiken. Omdat dit elke keer hetzelfde is, behalve de inhoud. Maar wel elke keer dezelfde stijl. Dus dit noem ik 1 derde vlak of kolom. 1 derde kolom. Dit. Maar punt. Dit is een class omdat
Oh, omdat meerdere keren wordt gebruikt. Dus met die introductie ga ik dus ook een class maken in plaats van een ID puntje dus. En ik noem hem 1/3 kolom. Zo. Even kijken, wat hebben we nu nog staan? Dat is het wel volgens mij. En dan heb je hieronder nog die footer, maar dat werken we later wel af. Ik ga dus nu eigenlijk weer eerst dit doen. Nou, dan kom ik dus eigenlijk ook op het volgende punt uit. Tekst gaan we erin zetten. En we hebben er al tekst in gezet. Zoals je hier kon zien, dit is een container. Maar ik zal deze ook gewoon trouwens weghalen, hebben we niet meer nodig. Was gewoon fake tekst. Even kijken. Maar dat is gewoon plain tekst, zullen we zeggen. Dat is gewoon tekst die, ja, die niks zegt, zullen we zeggen. Nu is het zo dat eigenlijk zo'n pagina is opgedeeld in een aantal verschillende maten van tekst. Je ziet dus gewoon body tekst. Dat is gewoon, of paragraaf tekst, zoals je dat ook wel zegt in HTML. Dat is eigenlijk gewoon tekst, wat grotere lappen tekst, waar gewoon uitleg staat over een opdracht of over jezelf. In ieder geval meerdere regels tekst. Maar je hebt dus ook kopjes. Headers, zoals we dat ook wel noemen. En headers zijn eigenlijk gewoon, daar heb je een aantal verschillende versies van natuurlijk. Je hebt net als in een krant, heb je een grote chocoladeletterkop. En dan hoe verder je naar beneden gaat in die pagina, zie je ook soms gewoon artikelen staan met ook kopjes, maar die zijn kleiner. Dus dat heb je een kop, een subkop, een sub-subkop misschien. En zo kun je nog een aantal niveaus dieper gaan, maar meestal in een website ben je met 2 of 3 verschillende kopjes misschien wel klaar. Hoe maak je zo'n kopje aan? Nou, met een H1, dat is het grootste kopje, een H2, een H3, een H4. Nou, die hebben dus eigenlijk al gewoon standaard ook zo'n styling, hè? Dus dat, die hebben al gewoon ook al bepaalde eigenschappen. Nu zal ik gewoon in de broncode even aanmaken van oké, wat een H1 is en H2. En dan ga ik er zo even doorheen van wat is. Eerst gaan we dus aanmaken die vlakken waar dus de spullen in komen te staan. En nu is het zo dat als het iets is, dus een stuk tekst waar gewoon, ja, dit dus bijvoorbeeld. Dit zou je kunnen zeggen als het een krant zou zijn dat dit een artikel is. Nu is precies dat element ook weer verzonnen in HTML5, een artikel element. Dus als je naar de pagina zou zeggen, oké, wat zijn allemaal artikelen, dan is dit een artikel, waar we een ID voor hebben aangemaakt. Deze heeft een artikel, dit is een artikel, en dit zijn ook allemaal artikelen. Deze, deze, en deze. Nou, een artikel schrijf je dus zo, de Engelse benaming, article. En die sluit je dus ook gewoon met slash article. Nou, wetende dat ik dus ID's heb aangemaakt, ga ik dit er meteen aanhangen. ID, big text. Weer een artikel aanmaken, article, ID. Showreel. En eigenlijk zijn dat ook gewoon containertjes waar je gewoon spullen in gaat zetten. Zo moet je het ook zien. Weer een article. Even kijken, wat was het nou weer? ID. Dat is wel het voordeel als je dus eerst die ID's aanmaakt. Kun je dus eigenlijk gewoon selecteren en dan maak je nooit een default. En vergeet je ook niet hoe je het hebt genoemd.
Even kijken, twee columns. En nu komen dus die artikelen die dus een class krijgen. En dan maak ik er eigenlijk maar eentje van aan. Omdat ik die straks wil gewoon kopiëren en wat plaatjes wil veranderen. Class, 1/3 kolom. Nou, als dit opsla. En ik zet er nog even de tekst tussen van wat het is. Dus 1/3 kolom. Twee columns tekst. Kijken, show real en big text. Dus nou even gaan kijken in mijn browser, dan zullen we even moeten kijken hoe dat eruit ziet. Nou, ze staan allemaal netjes onder elkaar. Big text, show real, twee columns tekst, 1/3 kolom. Dat is er maar eentje. Nou, daar moet dus nog wel wat aan gebeuren, hè? Want die moeten een bepaalde breedte en, krijgen en die moeten dus ook gewoon gevuld worden. Nou, die breedtes die gaan we gewoon opmeten. Ik zal even mijn hulplijnen weer aanzetten, kan ik het precies meten. Oké, dit is dus 550 pixels. Big text. Kijken. Yes. Gewoon achter het gekruld haakje staan. Als je dan de breedte aangeeft. 550 pixels. PX, hè. En ik zag dus in het ontwerp dat dus wel iets naast moest komen te staan. Deze. Dus die moet een float krijgen naar links. Nou, die showreel, die heeft ook een breedte. Dus 1, 2, 3, 4, 5 kolommen, dat is 390 pixels. Oh, dubbele punt vergeten. PX. En die mag float right krijgen. Want hij mag naar de rechterkant drijven tegen Canva. Nou, kijken hoe dat eruit ziet. Ik zal ze ook even een achtergrondkleur geven. Kijken, background, color, dit kleurtje. En showreel mag background color. Dit kleurtje krijgen. Oké, even kijken hoe dat eruit ziet. Ik kan het ook adviseren aan iedereen. Ga dit ook gewoon doen, hè. Elke keer als je iets typt, check het ook. Klopt het nog steeds? Want er is echt niks vervelenders dat je heel lang aan het programmeren bent. En je checkt niet. En je doet een refresh en alles is kapot van je site. Dan weet je natuurlijk niet meer wanneer is de fout gemaakt, zullen we maar zeggen. Nou. Als je vrij netjes werkt, kun je het nog misschien snel terugvinden. Maar het is altijd een probleem om het dan nog snel terug te vinden. Nou, dus tip, check het vaak in je browser. Oké, nou die vlakken staan daar op zich prima. Dan moet ik dus weer een nieuwe regel beginnen. Dus na Big Text en Showreel moet een nieuwe reset komen. Ik kopieer dit stukje gewoon. Kijk, die zet ik dan hier neer. Zo. Dan komt die twee kolommen tekst. Even kijken, dat is gewoon over de volledige breedte. Dus die heeft geen float. En deze, die heeft dus wel een float. En die is, hoe breed? 300... Even goed meten. 311 pixels breed.
Klopt dat? Altijd even inzoomen. Ik vind het een beetje een rare maat. Hij is niet 311, maar 310. Ik pak hem net iets te ver. Oké, 310. Dus die laatste, die 1 derde kolom, die moet dus 310 breed zijn. Even kijken. 1 derde kolom width. Die was 310 pixels breed. En die geef ik een float left. Oké. Okay. Ik had dus een heel stuk over die kopjes gehad, maar ik heb ze eigenlijk nog niet gebruikt. Ik had er even niet over nagedacht dat er natuurlijk ook nog eerst even die vlakjes aanmaken misschien ook geen verkeerd idee was. Dus ik zie dus nou dat mijn voet er weer naar boven is gesprongen over die 1 derde kolom. Dus dat geeft aan van oké, daar moet nog een reset div achter komen te staan. Dus weer even kopiëren achter 1 derde weer zo'n reset div. Nu weer checken. En je ziet dat de voet er nou netjes naar beneden is gesprongen.